Oh, goeiedag. Hey, hi. Welkom, welkom. Dankjewel. Ik heb een hondje bij. Ah, ga maar eens kijken. Helemaal leuk. Hi. Goeiedag, hi. Timon. Oh. Gaan we knuffelen. Maro. Ja, Timon. Michelle. Goeiedag. En hoe heet de hond? Coco. Ga eens kijken. Hi. Hallo. Hallo. Nou, ik ben altijd enthousiast. Echt, hè? Hallo. We staan allemaal, hè? Wat leuk. Oh, wat lief. Bosje rozen. Dank je wel. Je bent anders als rood. Ja, nou, wat lief. Dank je wel. En leuk. Deze? Nou, wat groot, mag, wat lief. Mag je uitpakken. Lukt het met die nagels, als moet ik helpen. Echt, hè? Je hebt goed in het pad. Twee. Ja, en die. Ah, kijk. Nee, ik kom een keer wat anders. Echt, hè? Nou, ja. Superleuk, superlief. Dus ik weet niet of je van knuffels houdt. Oh, met een hartje. Ja, zeker. Tuurlijk. Yes. Wat lief. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Nog even. Zeker. Dankjewel. Zullen we die even wegzetten? Ja. Jokido. Nou is het aan mij. Ik vind dat helemaal gezellig, zo'n beestje in huis. Ja, hè? Ja. Ja, dat brengt wel een beetje gezelligheid mee, ja. Een t-shirt. Ja, een voetbal-t-shirt. Ik ben zelf half Italiaans. Aha. Okido. Italiaans, waar kom je dan? Als je Italië kijkt, dan dragen we ook blauw. Ja, klopt. Nou ja, en ik heb altijd gezegd, ik wil een vrouwelijke versie van de Timon. Dan zit het wel goed. Van? Vrouwelijke versie van Timon. Van? Timon. Timon. Je hebt je naam nog ineens gezegd. Nee. Ja. Ja, ik heb wel gezegd, volgens mij. Wacht even. Nou, dan gaan we het nog een keer doen. Hoi, ik ben Timon. Nee, wacht even, jij deed het verkeerd. Kom eens even mee. Want wij gaan even overnieuw. Zelf. Overnieuw. Nou, kom maar door de deur heen. Ja, dan blijf daar staan dan. Ja, je hebt geen cadeau. Je hebt alleen maar... Nee. Ik heb Coco gezegd. En dat is het. Hi. Hi. Ik ben Michelle en dat is ik. Ik ben Timon. Oh ja, we moeten dat doen. Dat hebben we niet gedaan. Ja. Michelle. Jij met je knuffel. Nou, we hebben een hele leuke intree. Je hebt wel een vaste hand, hè? Ja. Ja, top. Nou, ik ben... Ik weet wat ik ga zeggen. Ik vind dat heel leuk. Ja? Ja? Ik heb een tatoeëersetje mee. Ja, dat is mijn droom. Echt? Ja. Nou, ik heb een tatoeëersetje bij. Maar... Geen echt tattoo zetten? Natuurlijk. Ja, ik tatoeëer mezelf een beetje. Ik wil eigenlijk hier lang levend liefde op mijn been zetten. En dan ga of ik hem zetten, of jij, wat jij wil. Maak maar geen bal uit. Ik ga hem zetten. Ja? Ja. Oh, god. Oh, mijn god. Wat erg. Maar eerst oefenen, hoor. Oefenen? Nee, joh. Ik ben een oefenpoppie. Jij bent echt gek. Je bent echt net gek. Nou, mijn beurt. Durf je dat wel, Ura? Ja? Als je niet wil, moet je het niet doen, hè? Je gaat gewoon doen. Kom, pak dat ding. Ja. Welke wil je doen? De L. Ja, ga je nou wel op de knieën voor? Zo. Doe pijn. Dan maak ik hem af, ja? Ja. Dat is stoer, in ieder geval, dat je door mij laat doen. Ja, hè? Nou, ik zeg eerlijk, ik vind het niet lelijk. Nee, ik vind het ook echt niet lelijk. Het kan echt lelijker, zeg maar. Ja. Wil jij nog wat drinken, trouwens? Ja, sorry, ik moet even wennen aan de vraag dat een vrouw tegen mij zegt, wil je nog wat drinken? Maar ja, lekker. Dat geeft niet, ik moet wennen aan het feit dat een man voor mij koopt. Ja? Ja. Hoeveel bedpartners heb jij gehad? Moet ik het over hebben? Ja, je moet antwoorden. Oh, veel. Nou wel. Wat is veel? Moet ik het over? Ja. Ja. Ik heb mijn tijden gehad. Ja. Ik ben het wel kwijt. En nu de echte vraag. Ik trapte dat echt uit. Oh, je interesseert me echt niet. Liever een stoere week of een knuffelbeer. Een stoer meisje die me graag knuffelt. Ja. Het moet allebei moet het iets hebben. Want kijk, stoer meisje, dat is een beetje half mannelijk. Maar het moet ook wel wat vrouwelijk hebben. Dat dus. Echt waar? Oh, wat is jouw grootste afknapper? Zo'n bodycount van over de 50. Ja, ja. Een bodycount van over de 20 al. Ja? Ja, tuurlijk. Oh, ja. Oké. Okay. Nou, ik vind het top. Of niet zo iemand die hele dagen lui is en... Nee.
vind daar niks aan, maar dit vind ik wel leuk. My turn. Nou, wil jij, hè? Ja, leuk, hè? Waar, ik ben wel ballen. Wat je naartoe? Jij weet wat, ja, wat ik wil gaan doen? De M, ja. Pam, jezelf. En dan een T. Ja, die is leuk. Zoiets, toch? Het is niet zo stoer. Ja, boeien. Maar kijk, als ik jou bijvoorbeeld... Stel, je kent mij zo goed en we hebben bijvoorbeeld een relatie. Ja. Dan ben ik ook wel zo'n... dominante piepertje in bed bijvoorbeeld. Als we daar een vogel moeten gaan hebben. Ja, ja, daar hou ik wel van. Ja. Ik kan het allebei zijn, maar het is maar net... Ja. Maar ik hou van allebei, ja. Ja, ik vind afwisselend. Het moet de ene, ja, hard, zacht, snel, relaxed, alles is goed, zeg maar. Mm-hmm. Het is nu een beetje aanvoelen, toch? Mm-hmm. Hoe laat wil je slapen? Vroeg, 10:30. Ik nog niet. Je mag bij mij in bed komen liggen. Ja? Ja. Toppie. Hoi, dan Coco. We mogen weer in bed komen dan. Zou je meer aanrakingen willen zien van je date? Nou, het wordt al steeds meer. Moet ik nou ook wat zeggen? Nee, je moet lekker je mond houden. Je moet een beetje uit die schulp kruipen. Je hebt niet even een duidelijk antwoord gegeven. Kijk, anders blijven we eromheen draaien. Van, oh, nou, maar ik vind het gewoon voldoende, zeg maar. Niet, of niet per se meer. Ja, ik vind het erbij horen. Als je elkaar leuk vindt. Dan ja, jij zou zeg maar zo nu in de arm om mij heen willen slaan. Ja? Nou, ik vind het te warm. Ja, en? Ga toch daar zitten? Of daar zitten? Toch? Ja, dat is dan toch gewoon normaal? Ik ben daar niet zo van. Ja, maar wanneer komt dat? Komt dat pas na een jaar? Dat is... Als het bij mij te lang duurt, zeg maar, dan denk ik ja. Wat de fuck wil je nou, zeg maar? Dat. Ben je nou afgeknapt? Ik ben gewoon moe. Nee, als je moe bent, moet je lekker slapen. Kutnacht, zeg. Goedemorgen, lieve schat. Lang leve de liefde is vrij.